Ja, een hele goede middag, dames en heren. Voor het platform De Makers van Maastricht gaan we vandaag langs bij de Maastrichtse sieradenontwerpster Iris Desiree Claessens. Ja, ik ben in 2017 afgestudeerd hier aan de Kunstacademie in Maastricht als sieraadontwerpster. Dus ik ben daar afgestudeerd met eigenlijk meer een collectie wat tussen kunst en sieraad in balanceerde. Dus veel items waren te fragiel om te dragen bijna. En vanuit die kunstitems of kunstobjecten ben ik ook sieraden door gaan ontwikkelen in draagbare stuks. En ja, nu maak ik collecties en ook veel sieraden op aanvraag. Dus dat mensen hier naartoe komen en dat iets op maat gemaakt wordt voor ze. Mijn werk gaat eigenlijk over de kwetsbaarheid van het leven en ja, over het vasthouden aan dingen, aan momenten en herinneringen. En dat niet natuurlijk, dat niets voor altijd kan blijven. Nee. Maar het mooie van een sieraad vind ik dat je ook zeker samen met iemand iets kan ontwerpen en een moment fysiek kan maken. Dus dat je een sieraad kan terugverwijzen naar een moment of een herinnering of inderdaad het vieren van iets. Ik werk voornamelijk met goud, omdat ik ja, ook een bepaalde kwaliteit wil kunnen waarborgen en met edelstenen en echte parels. Dus ik heb de Mother of Pearl collectie, waar rood goud, zwarte diamanten en parels en glas in verwerkt zit. En de Solstice collectie is de geelgouden collectie met edelstenen en diamanten. Je bent ook toegetreden tot het nieuwe platform van de Makers van Maastricht. Wat is voor jou de toegevoegde waarde voor zo'n platform? Ja, ik denk dat het een heel mooi initiatief is om makers wat heel verschillend werk maken ook nog eens. Dus verschillende ambachten of designtechnieken beoefenen om die samen te voegen en daar ja, een platform voor te creëren. Ja, er zijn collecties inderdaad naar Taiwan gegaan en er worden ook veel losse sieraden natuurlijk op mijn site besteld wat wereldwijd te bereiken is. Dus ik heb zeker inderdaad de ambitie om verder buiten Maastricht te treden. Bekend te worden. Veel succes in de toekomst. Dankjewel.